Goed gedaan, Kippiekiep. Op een mooie lentedag gaat Haas naar Kippiekiep toe. Wil jij een ei voor me leggen? Vraagt hij. Ik, hè? Vraagt Kippiekiep verbaasd. Ik kan toch geen eieren leggen? Ik ben nog veel te klein. Maar als je echt een ei nodig hebt, vraag ik het wel aan het grote paard. Hallo paard, wil jij een ei voor ons leggen? Pff, ik leg toch geen eieren? Ik ben hier om op te rijden, hinnikt het paard. Kom Haas, ik weet aan wie we het dan kunnen vragen. Het roze varken. Lief varken, wil jij een ei voor ons leggen? Ik kan toch geen eieren leggen? Ik moet voor mijn biggetjes zorgen. Oh, kom Haas. We gaan een ei vragen aan het zachte schaap. Oh, zacht schaap. Wil jij een ei voor ons leggen? Mee, ik kan toch geen eieren leggen? Ik maak wol voor de boer, mekkert schaap. Oh, goed hoor, schaap. We vragen het wel aan die aardige koe. Dag koe, wil jij alsjeblieft een ei voor ons leggen? Ik kan toch geen eieren leggen? Weet je, ik geef de boer melk, loeit de koe. Oh, ga mee Haas, we vragen het aan die grappige mol. Hallo grappige mol, wil jij gauw even een ei voor ons leggen? Ik leg toch geen eieren, malle Kippiekiep. Ik moet lange gangen onder de grond graven. Maar weet je wat? Vraag het anders aan die wolf. Ah! Kom mee, roept Haas bang. Ze sprinten er vandoor. Kippiekiep rent regelrecht naar het kippenhok. Oh, lieve kippen. Leg alsjeblieft gauw een ei voor mij, zegt Kippiekiep. Hé, Bok, jij bent nu groot genoeg om zelf een ei te leggen. Je moet gewoon drukken en duwen en persen. En dat doet Kippiekiep. En flop! Wauw, wat een mooi ei. Haas, kijk, ik heb een ei voor je gelegd. Mijn eerste ei. Oh, goed gedaan, Kippiekiep, roept Haas. Waar heb je eigenlijk een ei voor nodig? Vraagt Kippiekiep. Dat, mijn lieve grote Kippiekiep, dat is mijn geheim.